Van 1 juli af staan 10 cliënten van Maaikeheem in de bibliotheek. Maar net onder het vertrouwde adres onder Bosgranen, maar in haar dijbesteging onder Rengenstritten, dat de boeken hinnen verhuisje. Kijk, achter jou komt dus spannende boeken. Hele mooie spannende. En achter mij, waar de hout staat, daar komen juist romans. Het gebouw onder Rengenstritten wordt hut verbouwd en uitbreiden. De collectie wordt groter en ook de openingstijden verromje. Een win-win situatie. En wij zijn heel erg blij dat we zo volle mogelijk mensen binnenkrijgen die ik gebruik maken kennen van de cadeauartikelen en onze koffiecorner. Alle cliënten krijgen de komende tijd een training van bibliothecaris. Zo moeten ze het categoriseren en het scannen leren. En dat is best spannend. Het is allemaal nieuw en vooral het scannen. Kijk, kassa of cadeautjes verkopen, dat ken ik. Ja, en dat scannen en zo, dat moet ik nog even in getraind worden. Maar als dat allemaal gebeurd is, dan komt het wel goed.